Sweet Jesus. Sweet Jesus. How wonderful you are. You are brighter than the morning stars. Are we here? Get to the book of John. We gaan het boek van Johannes toe. John chapter number 8. Johannes, hoofdstuk 8. Many of the time you see Christians, ziet de christenen we quiver en we bibberen in the midst of situations. te midden van situaties. But there is a reason for that, Maar er is een reden voor. which today I want you to know it. Wat ik wil dat u vandaag weet. And from this day henceforth, En vanaf deze dag af aan you will not quiver anymore. zult u niet langer meer bibberen. John chapter 8. Johannes hoofdstuk 8. Verse number 31. Vers nummer 31. Are we there? Zijn we daar? Now put Amplified Bible for me. Nu we gaan de Amplified Bijbel bekijken. So, Jesus said to those Jews who had believed in him, he said, if you continue in my word, Hij zei, als gij in mijn woord blijft, hold fast to my teachings, and live in accordance with them, you are truly my disciples. That is what Jesus said. en dat is wat Jezus zei. And the Bible also said, En de Bijbel zegt ook, verse 32, vers 32. and ye, what did the Bible say? En wat zegt de Bijbel? And ye shall know the truth. Don't mind me, I am talking from King James Bible. En neem me niet kwalijk. And the truth Jezus Bijbel. will make you, not set you. So I don't love too much what they said here. It will make you free. En There's somebody het make you zal free. u vrijmaken. There is a word there, they say no and the truth. But today I don't want to talk about no, I want to talk about the truth. En vandaag wil ik het niet hebben over het verstaan, maar vandaag wil ik het hebben over de waarheid. If I ask you today, En als ik u vandaag vraag, what is the truth? wat is de waarheid? Jesus is the truth. Jesus is the truth. Jezus is de waarheid. That's powerful. Dat is prachtig. She said Jesus. Ze zegt Jezus. And what is the truth for you, evangelist? En wat is de waarheid voor u, evangelist? Jesus and the word, what God said. What God says. The word and Jesus. Hallelujah. Now you see, Nu ziet u, she said Jesus. zij zegt Jezus. But whenever we say Jesus, then Maar the wanneer truth, we zeggen dat Jezus de waarheid what do is, you mean? wat bedoelt u daarmee? It's just a question. En dat is een vraag. You see, I pray to God. En ik bid tot God. Kowalski. Today, the Lord was teaching me. Vandaag leerde de Heer mij. How many of you want to know what He was teaching me? Hoeveel van u willen weten wat hij mij He leerde? was teaching me Hij leerde mij that you can determine how much you want to earn. dat u kunt besluiten hoeveel u wilt verdienen. From the Bible. Vanuit de Bijbel. I said, oh, Ik zeg, oh. so I'm still digesting the scripture. Dus ik ben nog steeds het schriftgedeelte aan het verteren. When I'm done with it, Wanneer ik klaar mee ben, then I will send it to you. dan zal ik het naar u toesturen. I said, what do you mean? Ik zeg, wat He bedoelt said, that's u? what I meant. Hij zegt, dat is wat ik bedoel. But I don't want to go there today. Maar ik wil daar vandaag niet naartoe gaan. See the truth.
Ziet u de waarheid? See, the truth is two things. Ziet u de waarheid is twee dingen. The truth De waarheid is the word of God. is het woord van God. Tell somebody the scriptures. Zeg tegen iemand een schriftgedeelte. And the truth En de waarheid also ook is the living Christ. is de levende Christus. It's not just Jesus. En het is niet gewoon alleen Jezus, There's the living Christ. maar het is de levende Christus. Most of the time when we say Jesus is alive, Meestal wanneer we zeggen Jezus I leeft, don't think we really understand what we are talking about. denk ik niet echt dat we begrijpen waar we het hier over hebben. In the beginning In den beginnen was the Word. was het woord. And the Word En het woord was with God. was bij God. And the En Word het woord was made flesh. was God. Was made flesh Werd tot vlees gemaakt. and dwell among us. En verbleef onder ons. Somebody call Pastora for me. If that translation is a bit too much, so that she will have some help. Hallelujah. Very important. There's something that you have to understand today. Want er is iets wat u vandaag moet begrijpen. Now Jesus said Nu Jezus in zei John 14, in Johannes 14, he said, zei hij, I am the way, ik ben de weg, I am the truth, ik ben de waarheid and I am the life. en ik ben het leven. Now the question is, Nu de vraag nu is, Alexa, stand for me. Come, she's Jesus. kom, zij Jezus. You're from South Africa, now you're Jesus. Je komt uit Zuid-Afrika, nu ben je Jezus. So, Alexa, go to evangelist. En Elijah gaat naar No, you see, I will not say you start. Now, you tell evangelist something. Say, I am the way. Nu zeg tegen evangelist, Say, ik I ben de am weg. the truth. Ik ben de waarheid I am the en life. ik ben het leven. Now, Nu, there's two different things. het zijn twee verschillende dingen. Evangelist can read in the Bible, Evangelist kan in de Bijbel lezen and ye shall know the truth, en gij zult de waarheid kennen and the truth shall make you en free. de waarheid zal u vrijmaken. Now, evangelist is dealing with the living truth. Nu heeft evangelist te maken met de levende waarheid. The letter De letter and the living en Jesus het levende Jezus are two different things. zijn twee verschillende dingen. Are you getting it? Begrijpt u dit? The letter De letter talks about the living Christ. spreekt van de levende But Christus. the living Christ Maar de levende gives Christus you an experience geeft u een and ervaring confidence en vertrouwen in God. in God. Are you getting it? Begrijpt u dit? So the Bible says, and ye shall know the truth, De Bijbel zegt, en gij zult de waarheid kennen. and the truth shall make you En free. de waarheid zal u vrijmaken. Now the Lord did not stop there. Nu de Heer blijft daar niet He bij. told his disciples, Hij zei tegen zijn discipelen, he went to one of them. hij ging naar een van ze toe. He said, without me, En hij zei, zonder you mij can do nothing. kunt u niets doen. Here's something. Hoor iets. How can you have the word Hoe kunt u het woord hebben? written, Geschreven. given to you? Aan u That is the gegeven. Torah. En dat is de Torah. It is still God. Het is nog steeds God. Then as somebody came, En nu komt iemand. you are having the Bible, U heeft die Bijbel. and you are reading the Bible. En u leest de Then the Bijbel. person is saying, En dan zegt die persoon, without me, zonder you mij can do nothing. kunt u niets doen. Is the person trying to contradict the Bible? Probeert die persoon dan de Bijbel tegen te spreken? Normally, Normaal gesproken, days. in die dagen, that is contradiction. was dat tegenspraak. Because the Bible Want de Bijbel is saying something. zegt iets Then you are carrying yourself en dan draagt u uzelf to tell me, om mij te vertellen. without you, Zonder u I can do nothing. kan ik dus niets doen. That is strange. Dat is toch vreemd? That means Dat betekent dus it is the living truth dat het de levende waarheid is that gives a man strength die een mens kracht to geeft function.
om te kunnen functioneren. It's not because you read it. En het is niet omdat u het heeft gelezen. Are you getting this? Begrijpt u dit? It is the living truth. Het is de levende waarheid. The living truth De levende waarheid that can cause you die ervoor kan zorgen to bear fruits. dat u vrucht draagt. It's not because you read it. En het is dus niet omdat u het heeft gelezen. The reading part Het gelezen gives you deeltje information. geeft u The informatie. living part Het levende manifests the gedeelte information. manifesteert die Now, informatie. which one do you want to know? Nu, welke wilt u kennen? It is good to read it. Het is goed dat u het heeft gelezen, But did you know what you are reading? maar weet u wel wat u leest? John 15 verse 5 told us, Johannes 15 vers 5 vertelt ons without me you can do nothing. dat zonder mij kunt gij niets doen. I think that is too much statement. En ik denk dat dat al te veel uitspraak is. Then see something that Jesus said. En dan zie iets wat Jezus zegt. In John 5 In Johannes 5 verse 39 vers 39 to 40. tot en met 40. You search and you investigate and pore over scriptures diligently because you suppose and trust that you have eternal life through them. And these very scriptures testifies about me. What was Jesus saying? En wat zei Jezus hier nou These eigenlijk? scriptures Deze can only schriftgedeelten be alive kunnen alleen maar levend worden because of me. vanwege I mij. am the living truth now. Ik ben nu de levende waarheid. I am the light now. Ik ben nu het licht. And verse 40. En vers 40. And still, you are not willing but refuse to come to me. But where was he standing? He was standing in front of them. Maar waar stond hij? Hij stond voor hen. But they were not willing to come to him. Maar ze waren niet gewillig om naar hem toe It te didn't stop. komen. So Daar that eindigt het niet bij. you might have life. Now, when we read the scripture Nu, will wanneer we say, het schriftgedeelte lezen, dan zegt het schriftgedeelte: the word is what gives life. het woord is dat wat leven geeft. Hear what Jesus said. En hoor wat Jezus zegt. I am the way. Ik ben de weg, I am the truth. de waarheid I am the life. en het leven. So, it is the living truth Dus het is de levende waarheid that gives life. die leven geeft. It's not just the scripture. En het is dus niet alleen de schriftgedeeltes. The question is, De vraag nu is: where does the living truth is? waar is de levende waarheid dan? Because God Want God wants you to be conscious wil dat u er bewust van of bent where He is. van waar hij is. If not, Als dat niet you zo will still is, struggle. zult u nog steeds Even worstelen. though you know many Bible scriptures, Ook al weet u al heel veel Bijbelgedeeltes. like the scribes and the Pharisees. Net als de schriftgeleerden en de fariseërs. Where is He? Waar is hij? Where does He live? Waar woont hij? Is He far away? Is hij ver weg? Is He just a scripture? Is hij gewoon een Is it schriftgedeelte? because you read it? Is het omdat u het heeft gelezen? Hear what the Bible says. Hoor wat de Bijbel zegt. Christ in you. Christus in u. Christ in you. Christus in u. So the living truth Dus de levende waarheid that used to be with them die ooit met hen was, is now in you. is nu in u. Why is He in you? En waarom is hij er nu? So that Zodat you u will gain an experience een ervaring zult and krijgen become conscious en u zich bewust of wordt the one in you van degene binnenin more than u, the letters you read. meer dan de letters die u leest. He is the one Hij is degene to cause the letters to come alive. om ervoor te zorgen dat die teksten tot leven komen. Many times, Vele malen. is this too high for somebody? En is dit te hoog voor iemand? The reason why we are weak, De reden waarom we zwak zijn, because we are not conscious is omdat we er niet bewust van zijn that the God of the dat de universe God van het universum lives in you. in u woont. The reason why you are still going and calling, deliver me, Lord.
En de reden waarom u nog steeds uitroept, oh bevrijd mij Heere, is because you are thinking is omdat u denkt your deliverance dat uw is going to bevrijding come from the sky. uit de lucht gaat komen vallen. But your deliverer Maar uw bevrijder is in you is in u and lives in you. en woont in u. Always. Altijd. He is not far away from you. Hij is niet ver van u. He is closer to you Hij is dichter bij u than your mother, dan uw moeder, your friend, uw vriend the food you eat. en het voedsel dat u He is eet. always there. Hij is altijd daar. But the thing is, Maar het ding is, we have not been trained we zijn niet getraind to be conscious om ons bewust te zijn of the fact van het feit that the living truth, dat de levende waarheid, the one that is alive, degene die leeft, actually eigenlijk is alive in you. levend is in u. When the Bible says Wanneer de Bijbel zegt, our sufficiency onze genoegzaamheid is not of ourselves, is niet van but onszelf, of God. maar van He's God, talking about the person in you. dan spreekt dat van de persoon binnenin u. Without me, Zonder you mij can do nothing. kunt gij niets He's doen. talking about the Dit person spreekt van in de you. persoon binnenin u. He is the one that gives you strength. Hij is degene die u kracht geeft. He is the one that makes you bold. Hij is degene die u vrijmoedig maakt. Whenever you go to God, you say, deliver me. Wanneer u naar God gaat en u zegt, bevrijd mij, He will always remind you of the fact that first I am in you. dat zal hij u allereerst herinneren van het feit dat hij in u is. And I want to deliver you through that way. En ik wil jou op die manier ook bevrijden. Be conscious of the fact that I am in you more than the things you face. En wees dan meer bewust van het feit dat ik binnenin u ben dan de dingen waar u doorheen The gaat. more you are conscious of the God in you, Hoe meer u bewust bent van de God binnenin u, the more the demonic activities around your life will disappear. hoe meer die demonische activiteiten rondom uw leven zullen verdwijnen. The more you put your confidence more in the one in you Hoe meer u vertrouwen stelt op degene binnenin u and talk more to him, en meer tot hem spreekt, things around you will begin to take shape. dan zullen dingen om u heen vorm beginnen aan te nemen. That's why the Bible says, greater is he En daarom zegt de Bijbel, groter is hij that is in you die in u is than he that is in the dan world. hij die in de wereld is. God, God, the living truth. de levende waarheid. You see what John was saying in John 14? U ziet wat Johannes zei in Johannes 14. I am the way, Ik ben de weg, I am the truth, de I waarheid am the life. en het leven. He was talking about the living truth. Toen sprak hij over de levende waarheid. Jesus, Jezus, in the physical, in het was fysieke, making that statement. maakte die uitspraak. He said, I am Hij zei, ik ben the way. de weg. He said, I am Hij zei, ik ben the truth. de waarheid. I am Ik ben the life. het leven. When he died, Toen hij stierf, his target was zijn doel was to be in you. om in u te So zijn. that you don't just only read the book, Zodat u niet alleen het boek you leest, experience the living power. maar dat u ook de levende kracht ervaart. So that you will stop getting intimidated when you face things. Zodat u stopt geïntimideerd te raken wanneer u door dingen heen Then you gaat. become conscious Maar dat u zich bewust wordt of who is in you. van wie er in u is. Are you getting this? Begrijpt u dit? The reason why the Bible said demons tremble De reden waarom de Bijbel zegt demonen beven at the presence of God bij de aanwezigheid van God is true. is waar. They can always see that in you. Zij kunnen dat They can altijd see zien who in is u. in you. Ze kunnen zien That's wie in why u you is. see them walking with you. Daarom ziet u ze weglopen. When you begin to see your manifestation. Wanneer je allerlei manifestaties Why do ziet. we go after that person? Waarom gaan we achter die persoon Because the aan? thing will destroy that person if it's Omdat not dat there. ding die persoon zal But it walked away vernietigen because it discovered I'm standing in the presence of the Most High. Maar het loopt weg omdat het ontdekt. You don't know, they know. U weet het misschien niet, maar dat ding weet het wel. Are you getting this? Begrijpt u dit wel? But the living Christ in you Maar de levende Christus in u will not walk zal niet werken. until you fix your faith and your confidence in Him. Pas als u uw vertrouwen compleet fixeert en richt op hem. Before you used to look for God in the sky. En voorheen was u op zoek naar God in de lucht. But now God wants you to be conscious of the fact that He is in you. Maar nu wil God juist dat u bewust bent
laten zien dat hij in u leeft. So no matter you face, Dus maakt niet uit waar u doorheen gaat. God wants you to be conscious of this one truth. God wil dat u zich bewust bent van deze ene I waarheid. am alive in you. Ik ben levend binnen And I in u. live in you. En ik woon in And u. that is where I stay. En dat is And waar I'm ik always ben. with you. En ik ben altijd met I u. am the living God. Ik ben de levende I God. created all things. Ik heb alles I am the geschapen. all-powerful Ik one. ben de almachtige. I made all En ik things. heb alle dingen I have gemaakt. already defeated Ik demons. heb demonen al I am verslaan. in you. Ik ben in u. I am the Christ in Ik you. ben de Christus You in don't u. exist. U I bestaat exist. niet meer. Trust me in you. Ik besta en vertrouw mij in uzelf. There is no way Er is geen enkele when you manier. start becoming conscious of who lives in you Wanneer u zich bewust wordt van wie er in u woont, that things will not disappear from dat you. dingen niet van u zullen verdwijnen. They will live by themselves. Ze zullen op zichzelf Drug verdwijnen. addiction will go. Drugsverslaafdheid zal wijken. Anything that you are battling with will disappear. Alles waar u mee strijdt zal verdwijnen. Because the duty of the one in you Want de taak van degene binnen is u to make sure is om ervoor te zorgen demonic activities around you stop. dat demonische activiteiten rondom u zullen stoppen. And to use you En om u te gebruiken to drive demons out. om demonen eruit te drijven. God doesn't want you to be conscious of what you see. God wil niet dat u zich bewust bent van de dingen die u kunt zien. They want you to be conscious of the living Christ in you. Maar hij wil dat u zich bewust bent van de levende Christus binnenin u. Always. Altijd. And you know, En weet u, one of the reasons why een van de redenen waarom we don't understand this that much, wij dit niet zo echt begrijpen, because is omdat we keep on seeing Jesus as our Savior, we maar Jezus als onze redder blijven zien. which is good. Wat goed is, Tell somebody, Jesus is my Savior. zeg tegen iemand, Jezus is mijn redder. Now, Nu we are taking a step further. gaan we een stap verder nemen. Salvation Redding is in two folds. is tweevoudig. Tell somebody salvation. Zeg tegen iemand redding. Stand for me, sweetheart. Salvation is in two folds. Redding is tweevoudig. Take me some clothes there for me, my friend. No, take a thing. Take a thing. Put it on her head. Good. Take another cloth for me. Give me a hand, sweetheart. Tell somebody salvation Zeg tegen iemand redding is in two folds. is tweevoudig. Tell somebody salvation Zeg tegen iemand redding is in two folds. is tweevoudig. Get my thing for me there. Yes. She cannot see. En ze kunnen hem niet zien. The day De dag that the gospel was preached to dat her, het evangelie tot haar gepredikt was, this is what Jesus did for her. is dit wat Jezus voor haar deed. He took out the veil. Hij nam de sluier weg. He took out the chains. Hij nam de ketenen weg. He took out the load. En hij nam de last weg. That was the outward part of salvation. En dat was het uiterlijke gedeelte van redding. But that was not the target of Christ. Maar dat was niet het doel van Christus. His target Zijn doel was to move in her. was om in haar te bewegen. Because Omdat you can be free from these things. je bevrijd kunt worden van deze dingen. That is what Jesus did En dat is wat Jezus when he deed was on earth. toen hij op aarde He was. healed the sick. Genas hij de zieken. He raised the dead. Hij wekte de doden op. But he could not give them life. Maar hij kon ze geen leven geven. They did not have life in them. Ze hadden geen leven in zich. So Dus they were still dead. ze waren nog steeds dood.
they were still under satanic attacks. Ze waren nog steeds onder satanische aanvallen. That's why En daarom all of them deny him again. ontkende een ieder van ze hem weer. So he said, Dus hij zei, I will die for you. ik zal voor u sterven. I will take out the outward thing. En ik zal die uiterlijke dingen wegnemen. But Maar when you accept me, wanneer u mij accepteert, I will dan zal ik move now in you in u nu gaan bewegen. and give you inner deliverance. En u innerlijke bevrijding geven. And give you inner freedom. En u innerlijke vrijheid geven. And give you inner peace. En u nu innerlijke vrede geven. Because Omdat you see the man in the world. u de mensen in de wereld ziet. They can help someone in poverty, Zij kunnen iemand helpen in armoede. but they cannot give him the peace inside. Maar ze kunnen hem niet de vrede van binnen geven. So this is what Jesus did. Dus dit is wat Jezus He said, deed. now Hij zei, nu I am in her. ben ik in haar. Now in her, Nu in haar I will be restoring her zal ik haar herstellen. and teaching her En haar leren how hoe to deal with the devil. met de duivel af te This rekenen. is inner salvation. En dit is innerlijke redding. And I will also train her En ik zal haar ook trainen not to be conscious of the outward part because it's already dealt with. om zich niet langer meer bewust te zijn van het uiterlijke gedeelte, want het is al reeds mee afgerekend. I have already taken her out of darkness Ik heb into haar light. namelijk al vanuit de duisternis naar het licht genomen. That is no more the problem. En dat is nu niet langer meer het probleem. My duty now Mijn taak nu is for her is to understand the light she's in. voor haar om te begrijpen That's het why licht I am waarin in ze zich haar. bevindt. En daarom ben ik in haar. I don't want her to be conscious of the things she used to see. En ik wil niet dat ze zich bewust is van de dingen die ze ooit zag. I want her to be conscious of the me in her. Maar ik wil dat ze zich bewust is van de ik in haar. From the day that God delivered you, Vanaf de dag dat God u heeft bevrijd, He stopped doing things for you. is hij gestopt met dingen voor u te doen. He doesn't do anything for you anymore. Hij doet niet langer meer iets voor u. That is why Jesus died. Want dat is namelijk waarom Jezus is gestorven. Now how does He do it? Nu, hoe doet hij dit? He does it in you Hij doet dit in u and through you. en door u. He strengthens you inside Hij bekrachtigt u binnen and He manifests en dat outside. manifesteert naar buiten. Be strong in the Lord Wees sterk in de Heer and in the power of His might. en in de kracht van zijn macht. In the Lord. In de Heer. In the Lord. In de Heer. Be strong in. This is Wees Jesus. sterk in de Heer. Dit is Jezus. Be strong in Him. Wees sterk in hem. So now God Dus nu God wants you to be conscious wil dat u zich er zo bewust that van when you bent. face anything in life, Wanneer u ergens doorheen gaat in het don't leven, look outside. dat u niet naar buiten kijkt, Look inside. maar dat u naar binnen kijkt. That is where He is. Want dat is waar hij is. Ezekiel Ezekiel 36, 36, verse 26. vers 26. Tell us something powerful. Vertelt ons iets heel krachtigs. It tells us something so powerful. En vertelt ons iets heel krachtigs. Is somebody learning something today? Leert iemand hier iets vandaag? God is not trying to do anything for you. God probeert niet iets voor u te doen. He is for you. Hij is voor u, But He's not doing anything for you. maar hij doet niet Because iets Jesus voor u. already did something for you. Want Jezus heeft al iets voor u gedaan. 36 verse 26. Ezekiel 36, vers 26. What did the Bible say? En wat zegt de Bijbel daar? A new heart will I give you, and a new spirit will I put within you. I will take away the stony heart of flesh and give you a heart of flesh. Verse 27. Vers 27.
And I will put my spirit within you. And cause you to walk in. Spirit within, causing you to walk in. De geest van binnen die ervoor zorgt dat u binnen kunt werken. A new heart. Een nieuw hart. That is what he did for you. Dat is wat hij voor u heeft gedaan. He gave you a new heart transplant. Hij heeft u een nieuwe harttransplantatie gegeven. Then, En toen, because he know you cannot change yourself. omdat hij wist dat u uzelf niet zou kunnen So he veranderen. changed your nature. Dus hij heeft uw natuur Then he veranderd. said, En toen zei that hij, has been taken care of. dat is al voor gezorgd. I have delivered them. Ik heb ze al I bevrijd. have set them free. Ik heb ze al I have vrijgezet. taken them Ik heb ze out genomen of darkness uit die into duisternis. light. En ze I have gebracht. taken them Ik heb ze from the genomen dominion of van de Satan heerschappij van into my Satan kingdom. in mijn That is all I koninkrijk. wanted to do. Dat is For wat ik them. wilde doen voor hun. But now, Maar nu I am moving in them beweeg ik in hen. to walk in them and through them. Om in hen te werken en door hun heen te werken. Anything that is touching you outside Alles wat u raakt van buitenaf are distractions. zijn afleidingen. They are distractions. Ze zijn afleidingen. So that you don't realize Zodat u zich niet zult who realiseren is in you. wie er in u is. They cannot even do you nothing. Ze kunnen u zelfs niet eens wat doen. Forget about the dream you have. Vergeet die dromen die u heeft. Look at the God in you. Kijk naar de God in u. Talk to the God in you. Praat met die God binnenin u. Do you hear him? He will rise up. Dan zul je hem horen en je zult Then he will opstaan. tell you, En dan zal hij u I zeggen, am with you like a mighty warrior. ik ben met u als een machtige You are strijder. the very apples of my eye. U bent mijn oogappel. Anything that touches you, touches Alles my wat mij flesh. aanraakt, raakt mij eerst aan. Because I live in you. Want ik woon in And u. me that is in you En ik die in u is is, greater than any is demon in the world. groter dan welke demon in de wereld dan ook. He's telling you, Hij vertelt u, I have already dealt with that. ik heb al met ze afgerekend. The only reason why you use the name of Jesus De enige reden waarom u de naam van Jezus is because the gebruikt, Jesus is in you. is omdat de Jezus in u is. That's the only reason. En dat is de enige reden. When he said, Toen hij zei, in my name, in mijn naam. why? Waarom? Because when you say in the name of Jesus, Omdat wanneer u zegt in de naam van the Christ Jezus, in you is responding. reageert die Christus in u. Are you getting it? Begrijpt u dit? So, he is working in you Dus hij werkt in u and through you. en door u. The first part, Eerste he deel did it for you. is dat hij het voor u heeft gedaan. And that is the letter. En dat is de letter. That is what most Christians they know. Dat is wat de meeste christenen maar kennen. Jesus saved me. Jezus heeft me gered. He died for my sins. Hij is voor mijn zonde It's gestorven. all good. Het is allemaal goed. He did it. Hij heeft het But gedaan. what he's really doing Maar wat hij echt doet, is inner restoration. is innerlijk herstel. So that you will understand Zodat u zult begrijpen that in you, dat in u God lives. God woont. In you, In u he does his job. doet hij zijn werk. And he does it through you. En hij doet het door u heen. When you speak, Wanneer u when spreekt, he leads you, wanneer hij u you leidt, didn't speak. dan heeft u niet He gesproken. spoke. Hij sprak dan. When you demonstrate a prophetic thing Wanneer u iets profetisch demonstreert and you are doing what you are doing, en u doet wat u doet it manifests. en het You didn't manifesteert, do it. dan heeft u het niet He did gedaan. it through you. Dan heeft hij het door u heen gedaan. He is not doing anything for you anymore. Hij doet niet langer meer iets voor u. That's why God is busy Daarom is God bezig working on your character. om te werken aan uw karakter. He is busy Hij is bezig working on your attitude.
Om te werken aan uw houding. The Pharisees and the scribes, De fariseeërs en de they were using schriftgeleerden the scripture so much, gebruikten zodanig veel die but they were not teaching schriftgeleerden. the right thing Maar ze onderwezen niet het because the juiste. light was not in them. Omdat het licht niet in hen was. So they focused on the letter. Dus ze focusten zich op de teksten. Isaiah 8 verse 20 says, Jesaja 8 vers 20 is zegt, somebody learning something? leert iemand hier iets? Are you getting this? Begrijpt u dit? Direct such people to the teachings and to the testimony. If their teachings is not in accord with the word, it is surely because there is no dawn and no morning for them. Now go to King James Bible for me. Nu laten we naar de King James Bijbel gaan. Are you getting this? Is Begrijpt u somebody dit? getting something? Begrijpt iemand hier iets? To the law and to the testimony. If they speak not according to this word, it is because there is no light in. There is no light in. Er is geen There is licht no light in in. hen. It is the Christ Het in is you. de Christus in u. That causes you to understand Die ervoor zorgt dat u begrijpt the scriptures you read. de schriftgedeeltes die u leest. It is the Christ in you. Het is de Christus in u. That when he shines his light Dat on wanneer scriptures, hij zijn licht op when you schrift speak, dat wanneer u it spreekt, comes to pass. dat het dan tot stand komt. Because it is him speaking. Omdat hij degene is die het spreekt. The day you accept Jesus, De dag dat u Jezus you accepteert, don't have no life anymore. heeft u geen eigen leven meer. So he lives in you Dus hij leeft nu in to u walk through you. om door u heen te werken. So when you are praying, do this for me. Dus wanneer u bidt, doe dit voor He mij. said, I did it all for you. Dan zegt hij, ik heb het al voor je gedaan. I already supply your needs. Ik heb al in je noden voorzien. I already pay your bill. Ik heb je rekeningen I al already betaald. deliver you. Ik heb je al But bevrijd. now, Maar nu, the way I want to start delivering de you manier hoe ik je nu wil is bevrijden, from within is van and through you. binnenuit en door u. Because you are trapped in the inside. Want u bent gevangen van binnen, But I am there maar ik ben to daar loose you. om jou vrij te zetten. When you are loose from within, Wanneer je losgemaakt bent van it will binnen, manifest outward. dan zal dit aan de buitenkant You can manifesteren. only manifest what is happening inside. Je kunt alleen maar manifesteren wat er binnen in u plaatsvindt. The deliverance you seek De bevrijding waar u naar is zoekt not an outward thing. is niet iets van het Forget about the buitenkant. distraction. Vergeet die It's an afleiding. inward Maar het transformation. is een innerlijke transformatie. Are you getting this? Begrijpt u dit? Character training. Karaktertraining. Teaching you to be calm. Leren om je kant op In the kant te midst of zijn. everything. Te midden van alles. Knowing Wetende He is with you. dat hij met u is. Telling you. Zeg het tegen Just u. go around the wall 7 times, it will collapse. Ga gewoon 7 keer om die muur heen en het zal instorten. Giving you strategies Hij geeft je strategieën that goes beyond human understanding. die verder gaan dan menselijke inzichten. That's why you En daarom u you are a mystery to the devil. bent een mysterie voor de duivel. God is not a mystery to you. Want God is geen mysterie voor But u. you are a mystery to Satan. Maar u bent een mysterie voor Because he Satan. always asks, how do you know? Omdat hij altijd zich zo How afvraagt. did Champion know he's not supposed to go there? Hoe weet Jean-Pierre dat hij daar niet naartoe moet? How did Champion know Hoe wist that Jean-Pierre he's not nou supposed to eat that food? dat hij dat eten niet hoorde te eten? How did he know he has to fast? Hoe wist hij nou dat hij Every moest day you vasten? surprise him. Elke dag verras je hem. Because God Omdat is God surprising your enemies every day. elke dag weer je vijanden voor een verrassing laat staan. They set a trap for you Ze outside. zetten een val voor je buiten. Inside, En binnen your spirit tell you, zegt je geest, today just stay home. vandaag blijf gewoon thuis. How did he know? Dus hoe wist hij het nou? Why didn't he come? Waarom is hij niet I was gekomen? waiting for him in Ik Amerika. wachtte op hem bij de Albert Why Kuip. didn't he show up? Waarom is hij daar niet He
diegene, because dat is omdat greater is he groter is that hij is in you, die in u is, walking in you, die in u werkt en die u door u heen werkt en u zegt, still. blijf thuis. And that is how you experience deliverance. En dat is hoe u bevrijding ervaart. You want to travel, U wilt gaan don't reizen. go. Ga niet. Then you listen to the news. En dan luistert u naar het nieuws. There was a plane crash. Er was een vliegtuig dat neer is You gestort. see, Ziet it u, was assigned for you. het was voor u bestemd. And when the enemy checked, En toen de vijand zag you were not there. dat u daar niet Say, was, how did he know? zei hij, hoe weet u dit nou? Halleluja! Because he already commissioned his demons. Want hij had zijn demonen er al op uitgestuurd om dat te So they verrichten. run like fools. Dus ze gingen als dwazen rondrennen. But the wise one is in you. Maar de wijze is in u. He says, sit. En hij zegt, zit. Let the foolish man do what he Laat de dwaze doen wat hij doet. And he said, how did they know? En zei, hoe weten ze dat nou? Sometimes Soms people are thinking you should be dead by now. denken mensen dat u al lang dood had moeten zijn. You don't just know. Maar u weet But gewoon niet. whenever you show up, Maar wanneer u dan weer komt, dan intimideert u die mensen. because they remember Want ze herinneren when they went zich to their meeting place, dat toen ze bij hun samenkomst kwamen, hadden ze een datum gesteld met uw naam then erop. they saw En dan zagen ze after that day, dat na die you are dag still u walking. nog steeds loopt. Halleluja! They said, what En happened? ze zeggen, wat is er nou gebeurd? You become a mystery. Je wordt nu een mysterie. That's why God wants you. En daarom wil God dat To be u conscious. zich er bewust van bent That He is in you. dat Hij in u is. Let that be your mindset. Laat dat uw gedachtegang zijn. The highest kind of faith En de hoogste vorm van geloof is when you come to this place. is wanneer je op dit punt komt. That you know and you know Dat and u you weet, know dat and u you know weet, dat and u you know. weet, dat u weet. And that is why you begin to praise Him. En dat is waarom u nu begint te prijzen. Because you are not alone. Want u bent niet langer meer alleen. Halleluja! Dank u, Jezus. Are you getting this? Begrijpt u dit? And that is the second part of salvation En dat is het tweede gedeelte van redding. that the church don't talk about. Waar de kerk het niet over heeft. They keep on telling you, Ze blijven u God will vertellen. do this for you. God zal dit voor u doen. You already did. Maar hij heeft het al gedaan. If God wants you to receive Als God wil dat u a ontvangt miracle now, een wonder op dit He will moment, speak something up. dan zal hij iets uitspreken. We have seen that in this church. We hebben dat in deze kerk gezien. Come, I will give you money. Kom, Take ik it. zal je geld geven. Neem het. Het is gebeurd. You have a job. Je Take hebt een it. baan. Neem het. Het gebeurt. Ah, Hoe? through somebody. Door iemand. Are you getting this? Begrijpt u dit? Dank u, Jezus. He wants you to be conscious Hij wil dat u bewust bent of the God that is in you. van de God die in u is. You see, Ziet u? I went to a place Ik ging naar een plaats toe. and some brothers told me, En iemand vertelde mij, we pray. we bidden. Let me pray for you for favor. Laat me bidden voor je voor I gunst. said, that is good. Ik zeg, dat is goed. He said, just pray for my husband for favor. Hij zegt, bid gewoon voor mijn echtgenoot voor gunst. I said, really? Ik zei, echt? I didn't say anything. Ik zei niets. You see, Ziet u? can you take this today? Yes. Why are you looking at me like that? Kunt u dit nemen vandaag? Waarom kijkt u zo naar me? You see, Ziet u? these are the things that you must have. This is what will make you calm. En dit zijn de dingen die u Sometimes kalm why maken. is the pastor very quiet? Then when he talks, he talks. When he doesn't want to talk, you cannot make him talk. En soms zeggen mensen, ja, waarom is het pas zo stil? Nou, wanneer hij stil is hij stil. En je kan hem niet laten praten. Je kan mij niet laten praten. Even my wife can only talk. Zelfs So mijn vrouw how kan can het you niet. do that? Dus hoe denkt u dat te kunnen doen dan? Are you getting it? Begrijpt u dit? Sometimes she pushed me to talk. Soms pusht ze me om te Most of the praten. time she will tell you, En meestal zal ze u zeggen, I just noticed he doesn't want to talk. ik heb gezien dat hij niet wil praten. We should understand one thing. We moeten één ding begrijpen. The God you and I serve De God die u en ik dienen,
It's not in the sky. is niet in de lucht. Amen. He is Hij is in you. in u. Yes, he is. Oh. He is. Are Hij you seeking is. for power? Zoekt u naar kracht? Don't look for power. Ga niet op zoek naar kracht vanaf vandaag. Are you seeking for gifts? Zoekt u naar gaven? Stop looking for that. Houd er mee op om daarnaar te zoeken. The creator of the universe. De schepper van het The universum. giver of all gifts. De gever van alle Is gaves. in you. Die is in u. Stop looking for power. Houd er mee op om op zoek te gaan naar kracht. Connect to the one that is in you. Maar maak contact met degene die binnen in u is. Make a connection. Maak een connectie. Talk to him. Praat met hem. Talk to him. Praat met hem. You are not crazy Je bent niet gek when you talk to him. wanneer je met hem praat. Talk to him about everything. Praat met hem over alles. Let him know Laat hem weten you love to converse with him. dat je ervan houdt om met hem in gesprek te zijn. Don't ignore him. Negeer He hem want to niet. hear you talk all the Hij time. wil graag u horen praten, altijd And he weer. want to talk back. En hij wil ook terug tot u spreken. When you learn to talk to him, En wanneer u leert om met hem te he will talk to praten, you more than any other person on earth. zal hij met u praten meer dan welke persoon op aarde dan ook. Are you getting me? Begrijpt u mij? You see, Ziet u, we have limited ourselves we hebben onszelf gelimiteerd on the area of my grace is sufficient for me. op het gebied van mijn genade is genoeg voor u. Now, when Paul was using that statement, Nu toen Paulus die uitspraak maakte, he wasn't talking about favor. sprak hij niet over gunst. Can I teach you the Bible? Mag ik u de Bijbel een beetje onderwijzen? How many of you want to learn something today? En hoeveel van u willen iets leren We can vandaag? close and go home. We kunnen afsluiten en naar huis gaan. For you are great. Want u bent groot. You do miracles so great. U doet de wonderen zo groot. You are great. Your name is so great. Huh. Are you not surprised En bent u er niet verrast that when this God in you dat wanneer deze God in u come upon you, op u komt you touch things, en u raakt dingen the aan, things begin to obey. dat die dingen beginnen te Yes. gehoorzamen. Oh, Jesus. And you don't even know what is going on. En u weet niet eens wat er gaande Listen, is. you didn't touch the thing. Luister, u heeft die The dingen niet creator aangeraakt, of the maar universe de put his hand on the schepper thing. van het universum heeft zijn hand op die dingen gelegd. And when he put his hand on something, En wanneer hij zijn hand op iets legt, forget it. vergeet het dan The maar. thing changes. Dan verandert dat ding gewoon. See Ziet u, how my friend doing. hoe gaat het met mijn vriend? That's good. Dat is goed. Now look at it. Nu laten we er naar kijken. How many minutes do I have? En hoeveel minuten heb ik nog? Jesus. Whose stomach is moving up and down? En wiens Sense like something is moving in your tummy. buik beweegt zo en ik ervaar dat er iets beweegt in uw buik. Thank you, Jesus. Dank u, Jezus. Thank you, Holy Ghost. Dank u, Heilige Geest. Thank you, Father. Dank u, Vader. It is a kind of a food. Er is een soort eten. When you start eating it, Dat wanneer u ervan eet, you will be eating it gradually. dat u het geleidelijk When the eet. food really is done on you, Wanneer dat voedsel echt in u opgenomen when you is. enter your job, Wanneer u dan op uw werk you know komt. that you just entered there with the King of the universe. Dan weet u dat u daar bent binnengegaan met het koning van het Some things universum. start taking order because you enter. Kortom, dingen zullen orde beginnen aan te nemen omdat u daar binnen bent gekomen. You will look at things like this U zult met open ogen naar dingen kijken. and you will talk En u zult spreken the language of your Father. de taal van uw vader. Are you getting me? Begrijpt u dit? I will never forget Ik zal nooit vergeten this pornographic shop that was close to our house. deze pornografische winkel die heel dicht bij ons And my huis wife just was. got angry En one mijn day. vrouw We werd just op een taking dag it zo kwaad en deden het gewoon rustig and aan. she prophesied. En ze profiteerden. I declare you are closing down. Ik verklaar, je zult dicht gaan. You are a nuisance to this neighborhood.
You are disturbing this neighborhood. En je verstoort deze buurt. The thing go fire. Yeah. En dat ding ging gelijk failliet. You see, there are some things Ziet u, dus zijn bepaalde dingen that we should understand. die we moeten begrijpen. There is a consciousness Er is een bewustzijn that God wants us to start living. Yes. waar God van wil dat we in leven. Paul said Paulus zeide, 3 times 3 malen I sought the Lord. heb ik de Heer gezocht. And he said, En hij zeide, my grace mijn genade is sufficient. is meer dan genoeg. Now you see, Nu ziet u, Paul, Paulus, can somebody get this today? kan iemand dit ontvangen vandaag? Paul was not talking about outward favor. Paulus sprak hier niet over uiterlijke gunst. Can I tell you when you receive favor? Mag ik u vertellen wanneer u gunst ontvangt? Favor Gunst is what God did for you the day you got born again. is datgene wat God voor u heeft gedaan de dag dat u wederom geboren werd. Can I show you the Bible? Mag ik u de Bijbel laten zien? Go to Ephesians. We gaan naar Efeziërs toe. That's why in the church, Daarom in de kerk. a man that findeth a wife, findeth a good thing, Amen. Een man die een vrouw vindt, vindt iets goeds. and obtains favor. En hij verkrijgt gunst. Amen. That's why you see, I was telling my brother one day, I Daarom zei ik tegen mijn broer said, vandaag. brother, Ik zei, broer, there are some wives that don't come with favor, they come with problems. er zijn sommige echtgenotes die komen niet met gunst, maar die komen met problemen. Dus wees heel erg voorzichtig met wie je zult trouwen. He said to me, Pastor, We zijn tegen mijn pastor. well, every child of God Nou, elk kind van God is carrying a favor. draagt een I gunst. said, really? Ik zeg, echt waar? Is that what the Bible says? Is dat wat de Bijbel zegt? I just said, let's sit and talk a little bit. Hij zegt, laten we zitten en een beetje praten. See, Zie, all of us are born again. en ieder van ons zijn wederom There geboren. is no scripture that says I have to marry everybody. Maar er is geen enkel schriftgedeelte dat zegt dat ik met een ieder kan trouwen. Don't look at me like that. Kijk me niet zo aan. You see, Ziet u, your husband uw may echtgenoot not be having the futures you want to see. mag misschien niet die toekomst hebben die u graag wil zien, There is a carrier of hope. of de vormen die u graag wil zien, maar mag wel een drager van een bestemming zijn. I don't know why I'm going there. En ik weet niet waarom ik daar nu ineens naartoe ga. He may have twisted ears. Hij mag misschien verdraaide oren hebben, That is good. maar dat is goed, Because we are here about purpose. want we We zijn are not here hier about twisted voor ears. een bestemming When en you get niet to heaven, voor everybody is very handsome. verdraaide oren. En wanneer je naar de hemel gaat, dan is daar iedereen heel erg knap. Everybody is beautiful. Iedereen is daar mooi. Don't get it twisted. Raak je niet verdraaid mee. And you see, En ziet u, anything that God gives to you alles wat God aan u will geeft, truly satisfy you. zal u waarlijk bevredigen. Don't get that twisted. En raak daar niet mee verdraaid. God knows what He's doing. God weet wat hij doet. Amen. So is that. Ephesians. Efeziërs. See, Ziet u, that person die persoon may be ugly now. mag misschien nu lelijk zijn, Hear what the Bible says. maar hoor wat de Bijbel zegt. I give you beauty Ik geef u schoonheid for ashes. voor as. It's just a matter of time. Het is maar een kwestie van tijd. There is something that they call metamorphosis. Er is iets wat ze noemen metamorphosis. Person will begin to change. De persoon zal beginnen te veranderen. And silently you will go to God. En in de stilte zult u naar God toe gaan. And say, oh God, En zeggen, oh God, thank you for giving me this brother. ik dank u wel dat u mij deze I broeder didn't hebt see it because gegeven. I was too blind. Ik heb het niet kunnen zien omdat ik zo blind was. Maar ik dank u dat zelfs in mijn I dwaasheid just obeyed. ik u gewoon heb gehoorzaamd. Jesus. Hey. Now listen. Luister. Iba, Hasiba, Kade, Mukar.
I'm in 2 Corinthians 12 verse 9. Ik ben in 2 Korintiërs 12 vers 9. The Bible says Maar de Bijbel zegt in John, in Johannes. do you want me to teach this today? Wilt u dat ik dit vandaag onderwijs? Yes, Lord. There's somebody, you are great. Zeg ik iemand, je bent groot. You too will learn to put your hand on people. You say, Jesus, I give you praise. En u zult ook leren om uw handen op mensen te Then you see leggen en zeggen, miracles. Jezus, geef u alle lofprijs. En dan zult u wonderen zien. And then my daughter asked me, Papa, how did you do it? Because I've been praying the whole day. So tell me, I've been feeling like this the whole day. How come you say you did not say anything? Why should I say anything? There is a presence that you must be conscious more than what you are saying. En er is een aanwezigheid waar u meer bewust van moet zijn dan wat u zelf zegt. Are you getting it? Begrijpt u dit? Where are we? Say, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, I would rather glory in my infirmity, that the power of God may rest upon me. But now let's shift a little bit to the book of Ephesians. Maar Let's laten see we nu een some beetje schuiven naar het boek van Efeziërs. Laten we eens Ephesians kijken. chapter 2. Efeziërs Then we go to hoofdstuk the book of 2. John. En dan zullen we naar het boek van Johannes gaan. Now let me take my Bible. How many of you are learning something? En hoeveel van u leren hier iets? When you live here today, Wanneer u hier vandaag verlaat, be conscious of the God that is in. wees u dan bewust van de God die in u When you is. start becoming conscious of Him, Ziet u, wanneer u bewust begint te worden van hem, you will not watch every movie. dan zult u niet zomaar naar elke film gaan kijken. You will not go to every place. En u zult niet meer naar elke plaats gaan. You will hold that bottle of whiskey, you drop it. En u zult, als u die fles whisky in uw handen heeft, het laten vallen. That is what I call practicing the presence of God. En dat is wat ik noem het in praktijk brengen van de aanwezigheid van God. You will go to the store, U zult naar de winkel you gaan touch something, en u raakt iets aan. you hear something, you say, En no. u hoort iets binnen in u zeggen, doe dit niet. You know, I went to somebody Ziet u, ik ging naar iemand toe to make some measurements. om metingen te maken. And the person was measuring my lap. En die persoon, die meette mijn schoot op. And the person said, En die persoon if zei, I leave it at that level, it's like legging. als ik het op dat niveau laat, dan is het alsof het een legging is. So he extended a bit. Dus hij maakt het een beetje groter. So, tell us, they know people are wearing leggings, they call it pants. En kleermakers weten dat mensen leggings dragen en dat noemen ze dan gewone pantalons. They literally call it leggings. En hij noemde het letterlijk, die kleermaker, een So legging. you want the legging pants? I said legging. Dus hij vroeg aan mij of ik die leggingbroek wilde hebben. Ik zeg, leggingbroek? Legging was meant for ladies. En ik zeg, een legging is gemaakt voor dame. To cover all the figures that are jumping from one place to another. En ze hoorden eigenlijk met een rok te dragen om te bedekken alle dingen die daaronder zaten, om niet die vormen te kunnen laten zien. It was not there for you to wear a short blouse and then you move in the street with everything dancing. En het is niet daar gemaakt om een kort blouseje op te dragen, zodat je op straat kunt zien dat alles van uw lichaam aan het bewegen You are not is. cheap. U bent niet goedkoop of zo. You are the temple of U God. bent Christus. Do you know who lives in you? Weet je wel wie er in u woont? Do you really understand the Bible? Begrijpt u de Bijbel wel echt? Listen. Luister. In the Old Testament, In het Oude you were Testament not qualified to enter the temple anyhow. was je niet gekwalificeerd om zomaar de tempel binnen te komen. You see, Ziet the u? temple was not a marketplace. De tempel was geen marktplaats. Stop marketing your body. Dus hou ermee op om uw lichaam te Some people marketeren. market their bodies. Your body is not for sale. Mensen stellen hun lichaam beschikbaar op de markt, maar uw lichaam is niet te koop. And you are wearing leggings. En u You are a draagt guy. een Are you En gay? u bent I een don't man. know. Ben je homo Now of you must zo? define where you belong. Whether you are gay or a lesbian, we need to know. En nu moeten we gaan
pornography. Ik ga graag eens films You kijken. say, no, I can't handle it. Nee, What can you dat kan handle? ik wel handelen. Nee, wat denk je te kunnen handelen? You can handle it. Je kan het helemaal niet handelen. You can even sense the spirits. Je kunt zelf die geest While you are ervaren, watching, terwijl je how your kijkt, body is hoe moving. je lichaam I am beweegt. telling you because I've experienced it. Of ik heb deze dingen zelf ervaren. And you say, what are you watching? Ik kijk het. Wat kijk je? I can't handle it. Ja, ik kan het wel handelen, want ik ben volwassen. All Maar wanneer je perverse things gaat happen. staan, gebeuren er allerlei perverse Don't dingen. you know? Weet je dat You dan were niet? fellowship Dat je with the gewoon devil. gemeenschap had op dat moment met de duivel? Do you know who lives in you? Weet je wel wie That's why I want to go in er this area of the world. I don't know where I can go there yet. gaan. En ik weet niet eens of ik daar naartoe nu kan gaan. Holy Spirit, you want everything. Yes, now it's the time. When you preach like this, they say, why is he En je preaching zo like that? preekt en zo. Hou je mond. The Bible De says, Bijbel zegt, your body uw is lichaam the temple is de of the tempel Lord. van de In Heer. other words, Met andere He woorden, is in hij you. woont in u. Amen. Yes. Now we don't know what people wear. En tegenwoordig weten we niet eens meer wat mensen dragen. I was going to a temple. Ik ging naar de And the temple was kleermaker. asking, En die kleermaker vroeg do mij, you want the legging pants? wil je I said, legging what? broek? Ik zeg, legging wat? So they know Dus ze it's weten legging. dat het een So legging if is. they can know it's legging, Dus als hun al kunnen weten dat het een legging is, hoe zit het met u? U bent een man. and your pants is so tight, En je broek is zo I tigant don't know what you two strak. want. Ik weet niet wat je wil plaatsen op de markt. I don't know what you want to sell. Ik weet niet wat je wil verkopen hier. They call it fashion. En ze noemen dit They fashion. say modernity. En ze zeggen moderniteit. Modernity. Moderniteit? Modern hell. Moderne hel, ja. We need to understand We moeten begrijpen God is in us. dat God in ons is. He is concerned En Hij is bezorgd about what you want. over waarnaar u kijkt. He lives in you. Hij woont in u. Amen, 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 amen. Amen. It's very important. Dit is echt heel erg belangrijk. There's somebody very important. Zeg tegen iemand, heel erg belangrijk. Don't be deceived. Wees niet misleid. All these things that I see sometime on Facebook, Al deze dingen die ik soms op Facebook zie, I don't respond to none of them. ik reageer op niets daarvan. Pastor's wife, Voorgangers en vrouw. sister this, Zuster dit. singing in the choir this, Zingt zo in de koor. and this, En dit the is MC of the night. de MC van de You nacht. watch all the things that they wear. En je kijkt naar alle dingen die ze wel niet dragen. MC, MC, pastor's wife, pastorsvrouw, almost naked, bijna naakt. strange. Vreemd. That is my wife. Ja, het is mijn vrouw. Nobody needs to talk about my wife. Niemand hoeft But the over Bible een did vrouw not te say praten. let your wife go and seduce people. Maar de Bijbel zegt niet dat laat je vrouw rondgaan om mensen te verleiden. The Bible did not preach that. Dat predikt de Bijbel niet. For the sake of others. That's Ten what behoeve love van is. anderen. Love Dat is wat consider liefde the doet. other. De liefde die denkt aan de ander. I don't want to be in a suggestive position. Ik wil niet in een suggestieve positie zijn. Say, Lord, I rather be proper. Dan zeg ik, Heer, ik wil liever netjes zijn. That when anything happened, I know I was proper. Dat als er iets gebeurt, weet ik dat ik netjes was. And you take the glory. En dan zult u die heerlijkheid nemen. See, I was telling you about grace. Ziet u, ik vertel u over genade. I don't know. Maar ik weet niet But I can go there today. of ik daar vandaag naartoe kan gaan. I know that all of you want to hear that. Ik weet dat in ieder van u dat graag wil horen. It is 9:30. Maar het is nu 9:30. But today you people are silent. You want to hear it. En vandaag zijn jullie stil. Willen jullie het graag horen? Let me rush it then tomorrow. I will not talk about it. Nu laat me het dan overhaasten, dan zal ik er morgen niet meer over praten.
Ziet u, The Bible says. de Bijbel zegt. Are we in Ephesians? Zijn we in Efeziërs? What is on the board? Ephesians 2. Ephesians chapter 2. Efeziërs hoofdstuk Oh, 2. you want me to close? Of How wil many je of het you want to go afsluiten? now? Hoe verder van u willen nu We naar have huis? a closing service. We kunnen nu de dienst afsluiten. I'm teaching you about the presence of God. En ik leer u hier over de aanwezigheid van God. Even when you talk, Zelfs als u spreekt, He is listening. dan luistert hij. He is there. Hij is daar. Be careful about the words you use. Wees voorzichtig met de woorden die u gebruikt. Nobody must hear it. He heard it. Niemand hoeft het te hebben gehoord, maar hij heeft het wel gehoord. Ja. Say that again, oh. Ja. Very important. Heel erg belangrijk. We as children of God Wij als kinderen van God must learn moeten leren to understand it. om dit te begrijpen. Shift it to verse 5. En laten we verschuiven naar vers 5. I want to shift it fast. Then we are Ik about wil to het leave. snel verschuiven en staan op het punt om weg te gaan. Even when we were there in CNC, quickening us together with Christ by grace. What is this? Is this King James? Yes. By grace, ye are saved. Is this King James? Because King James doesn't have things in brackets. What is this? King James. What King James is this? My Jesus. This is Amplified. No, go back to King James. Amplified now will take me here the whole year. Because they write everything. Now look at it. And verse 6. And he has raised us up together and made us to sit together in heavenly places. Continue verse 7. Laten we verder gaan naar vers 7. That in the ages to come he might show the exceeding riches of his grace in his kindness towards us through Christ. Verse 8. For by grace are ye saved. The grace here En die genade hier talks of favor. spreekt van gunst. You obtain favor U verkrijgt gunst the day de dag Jesus chose dat Jezus gekozen to heeft die for that cross. om op dat kruis te sterven. That word means kindness En dat woord betekent vriendelijkheid and favor. en gunst. It came to you. Dit is tot u gekomen. So God's favor and kindness located you Dus Gods gunst en vriendelijkheid hebben u the gelokaliseerd day you were born de again. dag dat u wederom geboren werd. That was not his plan. Maar dat was niet zijn That plan. was not just all. Dat was niet alles van zijn That is what plan. he did for you. Dat is wat hij voor u heeft gedaan. There's somebody for you. Zeg tegen iemand voor u. One day I was teaching people 3 different stages of righteousness. But I'm not going to go there today. En op een dag onderwees ik de mensen over 3 verschillende stadia van rechtvaardigheid. Maar daar zal ik vandaag niet op ingaan. And then Paul En Paulus was dealing with something. had met iets te The maken. Lord said, En de Heer zei, my grace mijn genade is sufficient. is meer dan genoeg. Now, Nu he wasn't talking about favor. had hij het hier niet over Paul gunst. was in problem. Paulus was in Neither problemen. was Paul praying that he En should hij have favor. bad ook niet dat hij gunst moest hebben. He was talking about Hij sprak hier the inner working ability. over de innerlijk werkende That vermogen always causes things and produces things. dat altijd ervoor zorgt dat dingen produceert en dingen gebeuren. So when I get up in the morning, Dus wanneer ik 's ochtends opsta I'm about to go to the office. en ik sta op het punt om naar kantoor te gaan, I don't pray for it. dan bid ik er niet voor. Thank you, Lord. Maar dan dank ik de Heer. Because favor accompanies me. Want gunst gaat met me mee. You see, you can command every interview you have. Dus u kunt elke sollicitatie commanderen die u heeft. You can sit with your colleagues. U kunt met uw collega's If you zitten. really want a job, En als u echt een baan and wil, God has to give you that en promotion, God moet u die promotie geven, all of them can shift. dan kunnen ze allemaal schuiven. Because you are the carrier of grace. Omdat u die drager bent van genade. You don't pray for it. U bidt er niet voor. You carry it. U draagt It's het. your portion. Het is dus uw deel. Amen. Amen. Are you getting this? Begrijpt u dit?
We must begin to understand We moeten beginnen te begrijpen that the God in us dat de God in ons is all the grace we will ever need. al de genade is die we ooit nodig zullen hebben. Amen. You can grow in it, Je kunt erin but groeien, it's already there full. maar hij is daar al ten volle. You grow in it based on the understanding. U groeit erin gebaseerd op uw inzicht. How much do you want to take? Ask your neighbor. Ask your neighbor. I'm about to En stop. vraag uw buurman, hoeveel wil je nemen? Alles. Look at your neighbor. Say the God in me Kijk naar je buurman en zeg, de God in mij. is what I need to be conscious of. Dat is waar ik me van bewust moet zijn. What He's doing in me Wat hij doet in mij and through me. en door mij. See, when that tummy of yours begin to ache, Ziet u, wanneer die buik van mij to the begint God in you, pijn te doen, dan moet ik spreken tot de God in mij. carry that baby for me. Draag die baby voor me. You know, I always tell my wife, En ik zeg altijd tegen mijn vrouw, every time my wife wants to give birth, iedere keer dat mijn vrouw geboorte wil the geven, last time she nearly gave birth to the toilet. de vorige keer had ze bijna op het toilet So I went to the toilet, geboorte gegeven. Dus ik ging naar het toilet pull out, en ik trok het eruit and I said, en ik zei, within a few minutes, binnen een paar minuten the baby is coming out. zal die baby eruit komen. I said, this thing is not going to take long. Ik zeg, het ding gaat niet lang duren. It came to her. En het kwam tot stand. All the babies were born in the house. En al die baby's waren thuis geboren, behalve JL. After jail, Want na JL I got angry. ben ik zo boos geworden. 8 hours in the hospital. Ik was namelijk 48 uur lang in het ziekenhuis. Dus ik zei tegen This God, lack of knowledge deze will not happen gebrek aan again. kennis zal niet langer meer gebeuren. Amen. And the rest of the kids En de rest van de kinderen came out like a joke. zijn allemaal als grap eruit gekomen. And I knew. En ik wist, I was always with her. ik was altijd met haar. I just knew when the time comes. Ik wist gewoon wanneer die tijd was They aangebroken. all happen in the house. En het gebeurde allemaal thuis. I called the nurse. I said, Ik nurse, riep de verpleegster en ik zei, verpleegster, come. You know what they told me? kom. En weet je wat ze tegen me No, zeiden? it's going to take a while. I said, Nee, dat shut gaat up. niet I zeggen. said, Ik come. zeg, hou je mond, kom nu. Because you people think you Want are jullie God. mensen denken dat jullie God zijn, hè? And the nurse show up. En die The verpleegster thing kwam. happened within 9 En het minutes. ding gebeurde binnen 9 minuten. We must know the God we serve. We moeten de God kennen die we dienen. Every time when she was pregnant, Iedere keer I wanneer ze speak zwanger to was, the tummy. I sprak told ik the tegen baby haar to buik. take her position. En ik zei tegen de baby dat ze haar positie moest I said, innemen. right now, Ik zeg op dit moment, then draai. your head must be in the right place. Je hoofd moet op de juiste plaats I zitten. begin to speak. En ik begon te spreken. This is my wife. En dit is mijn vrouw. It happened. En dat is gebeurd. Why? The God in me and the God in her En de must God correct that. moet dat corrigeren. Amen. I say you are telling now. Ik zeg, je draait nu. When she starts sensing too much pressure, En wanneer ze te veel druk begint te ervaren, tummy stiffness. harde buik. So the baby's in it stretch. Dus dan strekt de baby zich een beetje uit. That pain is there like that too much because the baby needs to take position. En die pijn is daar dus te veel, omdat die baby dus de juiste positie aan behoort te nemen. Now, I'm not a doctor. En I'm ik ben my geen own doctor. dokter, ik ken mijn eigen dokter. Halleluja. Ja. I'm not my own doctor. Ik ken mijn eigen dokter. He tells me what to speak. Hij vertelt me wat ik moet spreken en ik spreek het. So I will touch my wife's Dus tummy ik and raak I mijn vrouw will de put my buik hand aan. there and say, En ik baby, zeg you have to tegen move. ik zeg, baby, je moet Take draaien. her. This woman needs to sleep. Want Do you deze vrouw moet understand it? slapen, begrijp je dit? Very important. Heel erg belangrijk. Somebody is in you. Iemand is in u en dat is God. There's somebody God. Zeg tegen iemand God. There's somebody God. Zeg iemand God. Oh Jesus, I love you people. There's somebody God. Zeg iemand God. It doesn't make me super person. Ziet u, het maakt mij geen superpersoon of I zo. don't say I did anything. Ik heb niet gezegd dat ik iets heb gedaan. Heb ik mijn eigen naam I say erin? God. Ik zeg nee, God.
Where does he live? Waar woont hij? In mij. Now check yourself. Nu, check jezelf. Check every other way you wear. Check ze. Ze stonden goed die je draagt. Everything. Ja. If he's bringing you to a strange place, Als throw je it op een away. vreemde plaats brengt, moet je het weggooien. Hey, this one is hot. Do you hear this? Hoort u dit? See, don't bring life to anything you want Adem to geen keep. leven op de dingen die u dood wil hebben. You don't like alcohol? Jij houdt niet van alcohol? Don't go there. Ga daar dan You niet don't like naartoe. cigarettes? Jij houdt van sigaretten? Don't go there. Ga daar dan niet naartoe. Anything that will bring you to a Alles wat place, je op een punt walk brengt, away. loop er gewoon van weg. Somebody is in you. Want iemand is er nu. Amen. That is God. En dat is God. He wants you to win always. Hij wil dat je altijd wint. He wants you to win. Hij wil dat u wint. Let him dress you. Laat hem u kleden. Yes, Lord. Let him tell you what to wear Laat hem u zeggen wat u moet and what dragen. not to wear. En wat niet te dragen. I did not say you should get up in the morning and ask him. By the time you touch that dress, he will tell you no. Say, Ik heb sister, niet Sophie, gezegd als je today no. opstaat dat je het hem moest vragen. Maar tegen die tijd dat je het He will tell you, nee, Sophie, draag you dat can niet. wear these Hij pants in zegt, your house. Sophie, je kunt But het wel Sophie, thuis when you are dragen. going to the Maar street, wanneer je change naar that buiten gaat, pants. kan je niet die broek dragen. Some people used to see me in the Burma when this place was full. En sommige mensen zagen me ooit in de Bijlmarkt toen deze When plaats we vol were was. ambushed. When they see me, En wanneer ze me they zagen, are running and they are begonnen hiding. ze Hey, op weg te rennen. I said, why are you running? Because they are leggings to confuse En them. leggings iedereen kon verwarren. The one that came to church. En op een I dag said, why are you running from me more waarom than ben the je God that is gewoon with you? meer dan een God die met je is. Say, wow, I see Pastor. Ik Pastor zei, came to the bell. oh, pastor is in de Bijlmarkt Then gekomen. they will take another En street. dan, we begonnen gelijk They te call it rennen. the John. En ze noemen het een straatjongen. Oh, Jesus. Oh, God bless you. How many of you are blessed? En hoeveel van jullie zijn gezegend? Yes. Look at your neighbor. Kijk naar de buurman. Say, God is in me. En zeg, God is in mij. Amen. You see, you are not preaching this to control nobody's life. Ziet u predikt niet om iemands leven te controleren. My wife will tell you, I check myself all the time before I come here. En mevrouw, ik kan u vertellen hoe vaak ik mezelf controleer voordat ik hier kom om te Everything I prediken. check. Ik check alles, hè. Sometimes I will ask, are you sure this thing is not too tight? Soms vraag ik mezelf, weet je zeker dat het niet te strak zit? That's why I'm wearing my brook. It has extra size. En daarom heeft mijn broek 1 maat groter. It's not because I want it. En dit is niet omdat ik het zo graag wil. Sometimes people just have some structures that you Soms don't hebben get mensen angry gewoon with bepaalde- structures. Just a lot. Bepaalde structuren. Is somebody getting it? Begrijpt iemand mij? Just praise God. Prijs God gewoon. Instead of you tell, why is my back like this? In plaats And van, why is my ik leg zeg, like this? Do you know somebody just praying to have your leg? Ja. weet je wel, iemand bidt juist om zulke soort benen te hebben. Somebody say, I'm tired of this Ik skin. I ben don't moe need van die this. magere beentjes en ik wil gewoon een beetje vlees erop. You don't know people. Je kent Everybody alive is wanting. iedereen bewondert wel iets anders. Why? Because God is the chief architect. Waarom? Omdat God is de hoofdarchitect. Yes, he is. So stop trying to change yourself. Dus hou erbij op om jezelf te I veranderen. need to be skinny this. Ja, Maybe ik your moet husband zijn. is praying for fat. Misschien And then you want to be skinny. bid jouw echtgenoot voor een beetje een vol persoon en dan wilt u graag mager zijn. And he cannot see clearly En hij kan niet duidelijk anymore zien. because the true white now is skinny. Omdat die ware vrouw nu in één keer heel erg mager is. You see, children of God, Ziet u kinderen van God? happy the way you are. Wees gewoon blij hoe je bent. I didn't care. Het interesseerde me And I niet. went to Cameroon. Toen ik naar Cameroen And they ging. were looking at me. My mama was looking Ze at me. keek naar me. Mijn moeder keek naar me. She wasn't looking at herself. She was Ze keek always niet naar skinny. zichzelf. So, Zij was altijd because she mager. fast always. Omdat ze altijd So when she vastte. looked at me, I was Dus too wanneer ze skinny. keek naar mij, She ik was was zo trying to give mager. me much food. She Probeerde forgot ze that me she's heel skinny veel herself. eten te geven. Maar Maar ze vader dat was ze not zelf happy, mager right? was. En de vader was helemaal niet blij met hoe ik eruit zag. But that did not move me one ant. Maar dat heeft me geen ene manier bewogen. We don't have the same life. We hebben niet hetzelfde The leven. way I live, they don't De live manier that. hoe ik leef, leven hun. So I should stop Dus ik moet comparing erbij myself om with them. mezelf te vergelijken met hen. And I don't want to be there. En ik wil ook niet hun I zijn. love them so much. Ik hou zo But I don't want to van be ze. there. Ik wil niet hun zijn.
So they say, you just become skinny. En zei, jij bent zo mager I was not geworden, je still moet eating, so meer I did not eten. En eat. ik My was mama steeds get aan het angry, eten. everybody get angry that I don't eat. So what do you want to do? En ik eet niet, dus wat wil je doen? She was there eating all the fish. She was Ze was daar en ze had alle vis op. It's very important. Het is heel erg Tell belangrijk. somebody lives in you. Zeg tegen iemand woont in u. Somebody can even bring pindas Iemand kan zelfs pinda's brengen. to you, nuts. Noten naar You u. hold it like this. En u houdt het zo in uw hand Here's the Holy vast. Spirit say, En u hoort de Heilige Geest zeggen. don't eat it. Niet eten. Listen to him. Luister dan naar When hem. you eat it, Want wanneer u het eet, it will affect your tongue. dan zal het effect hebben op uw buik. He lives in you. Hij woont in You u. don't even know yourself. En u kent u zelfs niet eens. Hij kent u wel. Sometimes cake. Soms. If you have been sometimes Cake. he said not today. Als je daar schatten voor hebt en hij zegt He's not vandaag saying don't eat cake. Dan He zegt said hij not niet. today. eet geen cake, maar hij zegt nu niet He lives vandaag. in you and you Hij know it. woont in u. En u weet dit, hè? You know U weet dit. that skinny jeans don't wear it. En die strakke jeans, draag het niet. You hear it? U hoort het. You see, is this true? Waarom Have lachen you jullie? read some Waarom things niet? that God told you before you touch it? Heb You je say, wel hey, eens dingen geprobeerd te dragen en voordat je het pakt, zegt God al van before you know nee. it, you take something, you bend over it just to distract everybody. Dat je- You know what you just did. En je buigt. En je zal iedereen, als je bukt, zal je hem even afleiden. It's not good. Het is niet goed. You did not mean it that way. Je hebt het misschien niet zo But God bedoeld. saw all these things. Maar God heeft deze dingen allemaal So he said, when you are gezien. in your house, Dus wanneer je you thuis can put bent, your one leg in there kan and je my je one alleen leg hier in en there. daar dragen wat je wil. I went to preach to somebody's house here. Ik ging hier naar The iemand lady just anders. came out with underwear. What's En that een with? dame I was kwam naar buiten met haar ondergoed aan. in this neighborhood. Nee, I nearly slapped the Dutch lady. En we waren op straat en er was een Nederlandse dame en ze kwam gewoon in haar ondergoed naar buiten en ze had I look at her. What do you think? She's in the house. referent keek naar mij en hij I was in zoiets the van, She just came with, I don't know what I was gewoon met thinking haar about. ondergoed naar buiten. Netherlands. Ja, Dutch people. And I don't know what she wanted to hear. En ik wil niet wel, ik So weet I niet didn't wat ask ze her what I wilde. preach to her. I Dus ik said wil that to niet her. eens tot haar prediken. Dus Because we should be careful not to be tough in the wrong place. en we moeten voorzichtig zijn. Oh, Jesus. Glory to Jesus. Hello, my beautiful one. Hallelujah. Tell somebody lives in you. En zeg tegen iemand woont in u. Say, God lives in you. Zeg God woont in u. Say, God lives in you. Zeg God woont in u. We need to hear this morning. En we moeten dit veel meer in de kerk horen. It's because you are not conscious. Het is omdat u zich er niet bewust That's why van you do bent. what you do. En daarom doet u dus ook wat Watch u doet. every movie. U kijkt Every gewoon day naar elke film zo. put it off. Zelfs een gedeelte wat u eigenlijk wordt weg te drukken. You want to be tough. Daar wilt u echt heel How stoer can in you zijn. be tough? Hoe kan je stoer It's zijn something perverse. als iets zo pervers is? Some books in your house. Sommige boeken die je You thuis need to heeft, throw it away. They moet are je gewoon altars. weggooien. Het zijn gewoon altaren. It's not everything you have to read. Het is niet alles wat je moet lezen. Like some people want to get married. Net als dat sommige mensen willen They trouwen. buy this En dan gaan ze Romeo and Juliet. dit soort Romeo en Juliet Then they boeken stay in halen. the dreamland. En dan blijven ze in dromen als ze koesteren. They are praying for Romeo. En ze bidden voor Romeo, Romeo. knock out! En Romeo gaat niet komen hoor. Somebody standing up. Iemand mag gaan staan.